je nog gevierd, Drie Koningen? Want dat was woensdag, hè, de 6e januari. Nee. Nee? Kun je dat vieren dan? Ja, in sommige delen gaan ze dan ook met een lichtje langs de huizen. Ja, daarom. Of een taart bakken met een boon erin. Ja, dat... of beschuit met muisjes eten. Dat kan natuurlijk ook, hè? Ja. Ja, het is het verhaal van de drie wijzen natuurlijk. Al heb je ook een verhaal dat het er vier waren, hè? Oh ja? Ja, en die vierde heette Altaban, geloof ik. Maar die kwam niet op tijd bij de stal. Je moet wel goed in je agenda kijken. Nee, dat deed hij wel. Maar die moest onderweg, op de weg ernaartoe, hield hij hulpbehoevende. Dus die was een barmhartige Samaritaan. Ja, eigenlijk wel. Okay. Dus die arriveerde iets later. En Caspar Belger en Balthasar, die waren er op tijd. Ja, die waren op tijd, inderdaad. Die kwamen op een ster af in Bethlehem. En een mooie Drie Koningenster kun je binnenkort weer zien in het Zuiderzeemuseum in Enkhuizen. Als het weer open gaat. En Kees Hendricks van het Zuiderzeemuseum, die weet er alles van. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, het museum herbergt sinds kort een oude Drie Koningenster. Kunt u vertellen hoe die eruit ziet? Ja, het is een best groot gevaarte van ongeveer een meter diameter. Hij is gemaakt van een houten frame. Het zijn allemaal takjes. En die zijn in een stervorm eigenlijk aan elkaar gebonden. En daaroverheen zijn stroken papier geplakt. En op dat papier zijn weer plaatjes, bidprentjes en andere christelijke plaatjes geplakt. Tussen de punten van de ster zit een mooi touwtje met allemaal flosjes. En die ster die was vastgemaakt aan een stok. Hmm. En die werd gebruikt om liederen te zingen. Mensen die tussen kerst en Drie Koningen de gelegenheid te baat namen om langs de huizen te gaan. En met die ster op de stok, kaarsje erin, werden dan liederen gezongen. En dat was eigenlijk een legitimatie om te bedelen. Dus klopte aan bij de deuren van de welgestelden en haalde daar wat centen op die ze door het laatste stuk van de winter heen kon brengen. Ja, dus toch weer dat licht inderdaad. Maar hoe bent u hieraan gekomen dan, aan deze Drie Koningenster? Ja, deze ster die komt van de familie Roosendaal. We hebben er zelfs twee. En die familie die doet al, eigenlijk zijn die al eeuwenlang, want het verhaal gaat van vader op grootvader op overgrootvader, waren die in Enkhuizen een bekende familie die Drie Koningen liederen zingen placht uit te voeren. En die liepen dus van vader op zoon de huizen langs in die periode. En zongen dus, het waren christelijke liederen. En haalden daarmee iedere keer toch weer centen op om gezinsinkomen aan te vullen. En dat was ook wel nodig, want zeker van de overgrootvader weten wij dat hij met vrouw 22 kinderen gekregen heeft. Zo. Dat was een enorme familie. Ook heel veel sterfgevallen overigens. Dus de helft is vroegtijdig overleden. Maar dat was een gezin dat het zwaar had. Nou. En dus ook echt een goede aanvulling vond in zo'n rondgang langs de welgestelde van Enkhuizen. Kun je beter je man wegsturen? Ja. In plaats van langs de deuren gaan. Of op zolder leggen. Zeg Kees, die Roosendaaltjes, die gaan die nu nog door Enkhuizen liederen zingen? Nee, dat is niet meer het geval. Het is wel echt lang doorgegaan tot in de jaren 50, begin jaren 60. Terwijl het gebruik om met zo'n ster langs de huizen te gaan, eigenlijk wel een echte, eind 19e eeuw is dat op veel plaatsen verdwenen. Dus het is niet meer zo'n gangbaar gebruik. Nee. Je ziet het op sommige plaatsen nog, maar vaker zijn het kinderen die het dan nog doen. Maar dat volwassenen dit doen, oud gebruik overigens al bekend uit de 17e eeuw, maar dat volwassenen dit doen, dat is eigenlijk nog maar heel weinig of niet meer terug te vinden. Maar in de jaren 50 nog wel. Toen waren er ook al bandrecorders. Ja, we laten even een stukje horen. Mijn ziel, dat moet u loven, zolang deze dapperjaar. Kees, wie horen we hier? Het zijn de gebroeders Roosendaal. Oké, waar je de ster van hebt. Bij de ster, ja. Ja. Want sinds wanneer hangt die ster nou eigenlijk in het museum? Ja, dat is pas sinds kort. We zijn in februari met een nieuwe vaste presentatie geopend. Helaas moesten we die in verband met COVID vrij snel weer sluiten. Maar
Een van de pronkstukken in die presentatie is deze ster. Die is enkele jaren geleden helemaal gerestaureerd. Want takjes en papier, eigenlijk afvalpapier ook. Want die gebroeders Roosendaal werkte in de papierfabriek. Afvalstroken papier die vroegen om heel veel restauratie. Dus er is intensief aan gerestaureerd. En nu hangt die prachtig in de vitrine weer te pronken. Ja, maar het museum is natuurlijk dicht. Dus probleem. Dat is wel jammer, want dan kan niemand hem bewonderen. Ja, helemaal mee eens. Dus wij hopen echt zo snel mogelijk als de situatie dat toestaat weer open te kunnen. Maar op dit moment zijn er natuurlijk ook echt wel andere prioriteiten. Ja, dat is waar. Maar we houden hem in gedachten, Kees. Als het Zuiderzeemuseum aan de rand van Flevoland weer open gaat, komen we snel naar je toe. Jullie zijn van harte welkom. Oh, goed. Okay. Dank en een fijne dag, hè. Graag gedaan. Goedendag. Oké. Kees Hendricks van het Zuiderzeemuseum. Mooi verhaal. Ja, maar nou ja, we moeten nog even geduld hebben. En hij zegt, ja, weet je waar we ook geduld op? Hij zei, er is er nog één. Maar die ligt nog in het depot. Dus er moet nog geld komen om dat op te knappen. Komt nog meer.